Wat nou als je elke dag in de spiegel kijkt en denkt, ik voel me niet thuis in het lichaam. Bij ademsappel denk je, ugh. Je borsten laat je het liefst verdwijnen. En wat er tussen je benen is, dat past helemaal niet bij je. Je bent in gesprek met iemand op straat en je walgt van je eigen stem. Je hoopt dat mensen niet te lang naar je blijven kijken. En dan krijg je ook nog eens te maken met mensen die dit soort dingen naar je roepen. Transformer, manwijf. Een manwijf krijg je zo vaak naar je hoofd. Ja, gewoon dikke transgender. Tienduizenden jongeren herkennen dat gevoel. Ze voelen zich ongemakkelijk of zelfs doodongelukkig met het geslacht waarmee ze zijn geboren en kloppen aan bij een arts voor hulp. Wat voor cijfer gaf jij je lichaam? Ik zou echt zeggen een 3 of zo. Eigenlijk haat je jezelf bijna dan. Ja. Maar voordat je aan de beurt bent voor zo'n behandeling, moet je vaak wachten en nog eens wachten. Ja, toen heb ik ook wel suïcidale gedachten gehad en dacht ik, wat heeft het leven nog voor nut als ik op deze manier moet leven? Wij kwamen erachter dat jongeren zo wanhopig zijn vanwege die wachtlijsten dat ze maar illegale medicijnen uit het buitenland bestellen. Dat kan op de lange termijn echt tot bloedpropjes en stolsels leiden en tot grote medische schade. En daar schrik ik dan wel van. Ja. So be it. Het was het risico gewoon echt heel erg waard voor mij. Dit zijn Kai en Joanna. En ook zij voelen zich niet thuis in het geslacht waarmee ze geboren zijn. En dat merkten ze al in hun jeugd. Ik ben opgegroeid met alleen maar zussen thuis. Dus ik had ook niet echt een voorbeeld waar ik naar kon kijken. Toen mijn zussen allemaal vriendjes kregen, toen kwamen er wat meer mannen in huis. En toen had ik meer dingen van, waarom heb ik dat niet? En ik keek eigenlijk een beetje tegen ze op. Eigenlijk is het altijd wel duidelijk geweest. Bijvoorbeeld, ik heb mezelf altijd al over mezelf gezegd dat ik niet heel mannelijk ben. Ik wilde altijd meer meisjesvrienden hebben op de basisschool. Ik vond meisjeskleding ook heel erg leuk. Ik woon in de jeugdzorg en toen heb ik tijdens een mentorgesprek een keer laten vallen van, ik weet niet zeker of dat ik wel een meisje ben. En mijn mentor die kende iemand die trans was. En toen ben ik met hem gaan praten en toen vielen alle puzzelstukjes op zijn plek. Ongeveer 4% van de mensen voelt zich niet thuis in het geslacht waarmee die geboren is. Dus bijvoorbeeld, ik ben geboren als meisje, maar ik identificeer me als jongen. Transman dus. Of andersom. Dat noem je transvrouw. Maar dat kan ook. Dat je je jongen en meisje voelt, of allebei niet. Dat noem je dan vaak non-binair. Maar het kan ook zijn dat je het ene moment meer meisje voelt en het andere moment meer jongen bijvoorbeeld. Dat noem je dan weer genderfluïde. Nou, en zo zijn er heel veel verschillende genderidentiteiten. Voor sommige mensen is het geslacht waarmee ze geboren zijn helemaal prima, ondanks die andere genderidentiteit. Maar anderen zijn er juist super ongelukkig mee. Ik voelde dat, zeg maar, vooral toen ik in de puberteit kwam, toen dit ging groeien en dat soort dingen. Toen wilde ik me eigenlijk al niet meer omkleden met gym bij de meisjes. En het was gewoon verschrikkelijk. Ik zeg altijd, het is net alsof dat je met je linkerschoen aan je rechtervoet loopt. Het klopt niet. Zo voelt mijn lichaam. Het klopt gewoon niet. Ja, toen heb ik ook wel suïcidale gedachten gehad en dacht ik, wat heeft het leven nog voor nut als ik op deze manier moet leven? Waarom zou ik het dan nog willen, zeg maar? Ja, uiteindelijk kwam ik achter, oh hey, ik ben trans. Toen besloot ik in transities te gaan. In transitie gaan dus. Nou, en dat betekent eigenlijk dat je gaat veranderen naar de genderidentiteit die wel bij je past. En dat kan op verschillende manieren. Nummer 1, de sociale transitie. Bijvoorbeeld door tegen je omgeving te zeggen dat je vanaf nu een nieuwe naam hebt. Dat je graag met een ander voornaamwoord aangesproken wil worden. Bijvoorbeeld zij of hij of hen. Of je anders kleden. We gaan experimenteren met wat voor mannenkleding ik leuk vond. Dat ik bijvoorbeeld met rokjes of jurkjes naar buiten ging. Ben ik packers gaan dragen, zodat ik me mannelijker kon voelen. En, wat is dat? Packer is een prothesepiemel. Dat kun je dus zelf al doen en voor sommige mensen is dat genoeg. Maar wil je meer, dan moet je wel naar een arts. Dan komen we bij punt 2. Je kunt namelijk ook fysiek in transitie gaan. Bijvoorbeeld met hormonen. Als je mannelijke hormonen gaat gebruiken, krijg je meer spieren, meer haargroei en je stem wordt lager. Andersom krijg je bij vrouwelijke hormonen borstgroei, neem je je spieren af en krijg je rondere vormen. Maar je kunt ook voor operaties gaan, zoals je gezicht meer vrouwelijk maken, borsten laten weghalen of je geslacht echt veranderen. Van een penis naar een vulva bijvoorbeeld. Ik zou ook bepaalde chirurgische dingen willen doen. Ja, dan kan je bijvoorbeeld denken aan een ademsappel laten verwijderen, kaaklijn anders leggen. We zitten nu in een wachtkamer. Nou, dat is niet voor niks, want als je in transitie wilt, moet je vaak heel lang wachten. Ja, voor corona waren die wachttijden al heftig, maar nu al helemaal. Soms zelfs 3 jaar. En als je in de puberteit zit en je lichaam verandert, dan is dat natuurlijk heel lang.
Je gaat er mentaal gewoon een beetje aan onderdoor. Je weet op een gegeven moment gewoon wie je bent. En als je dan niet kan zijn wie je wilt zijn, omdat je een soort van nog moet bewijzen of zo dat je transgender bent. Ja, dat is verschrikkelijk. Want dan gaat mijn wekker om 8 uur voordat ik mijn bed uitkom, dus 9:30. Omdat gewoon het feit dat ik op moet staan en mijn kleding uit moet trekken en dus dan mijn bovenkant moet zien, dat is voor mij het meest verschrikkelijke wat er is. Ik heb ook wel momenten gehad dat ik gewoon 3-4 dagen niet douchte, omdat ik gewoon in paniek raakte op het moment dat ik onder de douche ging staan. Dus ik heb nu een techniek bedacht, ik ga gewoon omhoog kijken, ik trek een trui over mijn hoofd aan. Ik probeer gewoon niet naar beneden te kijken, zodat ik het niet zie eigenlijk. We vroegen honderden jongeren op de wachtlijst wat dat met hen doet. Nou, wat daaruit kwam, daar schrokken we nogal van. Want ze kregen meer afschuw voor hun lichaam, werden depressiever en 9 op de 10 jongeren zegt zelfs dat ze eraan hebben gedacht om uit het leven te stappen vanwege die wachttijden. 1 op de 3 deed zelfs 1 of meerdere zelfmoordpogingen. Zo uitzichtloos voelt de situatie voor hen. Ze zien geen uitweg meer. En daarom kijken sommigen naar een andere manier om alvast in transitie te gaan. Zelf online medicatie regelen. Ja, hier op forums en sites als Reddit kom je snel uitgebreide handleidingen tegen hoe je in transitie kunt, hoeveel je moet nemen en waar je het kunt bestellen. En deze website komt steeds terug. Ja, deze site is eigenlijk gewoon een verzameling van allemaal illegale apotheken. Je klikt het medicijn aan dat je wil. Ik doe bijvoorbeeld nu even progesteron-injecties. En dan krijg je dus allemaal sites uit allemaal verschillende landen. Bijvoorbeeld Brazilië, India, Rusland. En hier kan je het dan gewoon bestellen. Vaak betaal je dan met crypto of moet je geld overmaken. En dan valt het daarna gewoon op je mat. Maar er is ook een legale optie, alleen kost dat dan wel meer geld. En GenderGP is daar een voorbeeld van. En dat is een site waar je tegen betaling recepten kunt bestellen. En een arts ergens in Europa, bijvoorbeeld Roemenië, die tekent dat dan. En dan kun je bij je apotheek in de buurt je medicatie ophalen. Alleen is het nog wel belangrijk om te zeggen dat je geen begeleiding krijgt van een genderteam zoals je dat in Nederland krijgt. Zelfmedicatie is dus super makkelijk te fixen en dat doet Joanna ook al bijna een jaar. Vanwege die enorme wachtlijsten dus. De uitzichtloosheid, de hopeloosheid werd steeds meer en meer. Ik ben er zelf depressief door geworden, ook suïcidaal. En ja, die zorg die ik zo hard nodig had, die leek steeds eigenlijk verder weg. En toen dacht ik zo van, eigenlijk zie ik nog als enige uitweg hieruit om nog proberen zelfmedicatie te doen. Anders gaat het denk ik echt niet meer lukken. Toen ben ik er meer over gaan opzoeken en er uiteindelijk mee begonnen. Ja. Kun je mensen laten zien wat je dan gebruikt? Ik gebruik 3 verschillende soorten. Oestrogeen. Verder is er cyperteronacetaat, een hele moeilijke naam. Dat is een testosteronremmer. Ja, nog een derde, dat is progesteron heet dat. Wat voor effecten merk je? Mentaal in het begin, ik voelde me dus eerst wel depressief. Eigenlijk merkte ik dat het al heel snel wegging. En fysiek, ik zei het al, borstgroei, langzame lichaams- en gezichtshuidgroei. Libido is anders. Eigenlijk dat soort dingen. Dan kijk je op een gegeven moment in de spiegel en dan zie je dingen veranderen. Hoe voelt dat dan? Ja, dat voelt heel goed. Na al die jaren waar dat niet zo was, dat je eindelijk in de spiegel kan kijken en zeggen, ik zie nu mezelf. Dit ben ik. Wat fijn. Ja. Meer dan de helft van de jongeren zegt tegen ons, ik heb wel eens zelfmedicatie overwogen. Ja, hoeveel het ook exact gebruiken, dat is lastig te zeggen, maar naar schatting 1 op de 7 mensen. Experts denken zelfs dat dat aantal nog hoger ligt, maar dat mensen daar niet eerlijk over durven zijn. Bijvoorbeeld omdat de medicijnen illegaal zijn of omdat ze bang zijn voor nare reacties. En wat ons opviel is dat het ook om minderjarigen gaat. Het begint zelfs bij jongeren van 14. Ik begon met nadenken over zelfmedicatie nu ik 14 ben. Ik wil graag hormoonremmers gebruiken en mannelijke hormonen. Ik ben nu 16. Ik ben nog niet begonnen aan zelfmedicatie. Ik ben er wel mee bezig om er naar te kijken. Ik wil graag zelf testosteron gaan toedienen. Ik wist zelf al wat ik moest hebben door gewoon artikelen te lezen op internet en onderzoek eruit te doen. Omdat ik al heel lang op de wachtlijst voor het ziekenhuis sta en ik vind het echt te lang duren nu. Ik twijfelde wel met zelfmedicatie zou beginnen, maar omdat er geen alternatief was dan heel lang te wachten, heb ik er toch voor gekozen om het te doen. Ik kan hier aankomen door middel van vrienden van mij die het ook al gebruiken. Die bestellen het online op specifieke websites. De hormonen kwamen uit Duitsland, uit verschillende landen. Ik heb er nooit aan getwijfeld, want het alternatief voor zelfmedicatie gebruiken is dus eigenlijk gewoon zelfmoord plegen. Hier staan dus allemaal websites met medicijnen.
Wat denk je als je dit ziet? Ik zie in het lijstje ook wel heel veel dingen staan die wij niet eens voorschrijven in Nederland. En waar ik vooral van schrik is waar het allemaal vandaan komt. Uit Thailand, Brazilië, India. Ik vraag me dan heel erg af van, als je dat bestelt, wat krijg je uiteindelijk in huis? Hè? Het doosje kan er wel mooi uitzien, maar weet je wat er in de pillen zit? Heb je tijdens de gesprekken met jongeren die bij jou komen dan gezien dat het heel erg mis is gegaan met die zelfmedicatie? Je ziet wel wat dingen gebeuren, mensen die medicatie gebruiken. We dan bloedcontroles doen en dan zien we echt bepaalde waardes extreem verhoogd. Wat ook tot gevaarlijke situaties kan leiden. Het bloed wat te dik wordt bijvoorbeeld bij testosteronbehandeling. En dat kan op de lange termijn echt tot bloedpropjes en stolsels leiden en tot grote medische schade. Waar maak je dan het meest zorgen om? Het meeste zorgen maak ik me om dat mensen die dat zelfstandig gaan slikken niet de juiste begeleiding krijgen bij wat het met hun psyche doet. En ook niet wat het medisch met hun lichaam doet, de risico's die ze daarmee nemen. Was jij je bewust van de risico's van tevoren? Ja. Nou ja, weet je, stel die negatieve effecten gebeuren, so be it. Het was het risico gewoon echt heel erg waard voor mij, omdat ik al zo hopeloos, zo uitzichtloos was, de situatie, dat ik gewoon echt was van ja. Ja, het kan niet erger eigenlijk dan nu. Ja, eigenlijk niet. Nee. Ja, zelf online medicatie kopen en gebruiken wordt dus zeker niet aangeraden. Maar als je dat dan toch doet, praat erover met je arts. Ja, er zijn nu mensen die tegen ons zeggen, ik ben bang dat ik dan geen behandeling meer krijg. Zijn dat terechte zorgen? Nee, daar moet je niet bang voor zijn. Je moet het juist zeggen. Want we zullen echt niet zeggen, omdat je zelf medicatie hebt gebruikt, gaan we je niet meer behandelen. Dat zullen we nooit zeggen. Zeker niet. Dan kunnen we juist beter begeleiden. Conclusie, iedereen snapt de wanhoop. Maar er zitten wel gevaren aan zelfmedicatie gebruiken. Dus als je het toch wil doen, schakel dan in ieder geval je huisarts in. Die kan je dan misschien helpen met bijvoorbeeld bloedtesten om je gezondheid in de gaten te houden. Maar eigenlijk is de oplossing het verkorten van de wachttijden. Want bijna iedereen die zelf medicatie kocht, gaf bij ons aan dat te doen omdat de wachttijden gewoon echt te lang zijn. Ja, maar ja, dat is natuurlijk makkelijker gezegd dan gedaan. Maar we wilden toch verhaal halen bij de minister, want kan er niet gewoon snel iets gebeuren? Minister Kuipers, 1 op de 7 mensen zegt tegen ons, we zijn maar zelf aan de illegale medicatie gegaan, via het internet besteld. Wat vindt u ervan als u dat hoort? Ja, dat is een signaal alleen al van hoe wanhopig mensen kunnen zijn. En tegelijkertijd, dat kan ook gevaarlijk zijn. Dus ik zou heel graag een oproep willen doen aan de mensen. Doe dat niet. Meld je bij een huisarts, meld je bij een patiëntenvereniging en zoek naar een oplossing. Maar dit is risicovol. Maar de wanhoop is blijkbaar zo groot. We hebben een vragenlijst verspreid onder jongeren. Daarvan zegt het overgrote deel, ik ben depressief geworden, ik heb suïcidale gedachten of zelfs zelfmoordpogingen gedaan. Wat kunt u doen om op korte termijn te zorgen dat zij sneller geholpen worden? Er wordt heel veel gedaan. Dat heeft er mede toe geleid dat in de afgelopen 12 maanden bijvoorbeeld de capaciteit voor een eerste hormoonbehandeling met zo'n 50% is gestegen. En nog steeds is dat echt niet genoeg. Waar wij naar moeten zoeken is naar meer capaciteit. Op welke wachttijd mikt u? Ja, een eerste intake voor mensen met dit soort klachten, dat je dat gewoon in maanden hebt en niet in jaren. Ja, minister Kuipers zegt dus vooral dat hij nieuwe locaties wil regelen waar je naartoe kunt. En dat hij daar hard mee aan de slag is. Ja, en als je nu in transitie wil, ja, dan heb je daar nog niet zoveel aan. Maar er is wel iets anders wat je kunt checken, want de wachttijden verschillen nogal per locatie. Bij veel academische ziekenhuizen, zoals het VU, moet je soms wel 3 jaar wachten. Maar er zijn ook andere locaties waar je soms sneller aan de beurt bent. Bijvoorbeeld voor psychologische hulp of voor hormonen. Dus het kan nogal uitmaken waar je je inschrijft. Bespreek dat altijd goed met je huisarts. En daar is een overzicht van dat je daarbij kunt gebruiken. Check de link in de beschrijving van deze video als je meer wil weten. Ben jij nou een van de mensen op de wachtlijst? Deze mensen gingen je voor en willen nog even wat tegen je zeggen. Lieve iedereen. Op de wachtlijst staan is ontzettend zwaar. Maar weet één ding, uiteindelijk is het echt de moeite waard. Er is licht aan het einde van de tunnel. You'll get there, we all get there. Je staat er niet alleen voor. Zoek hulp bij elkaar en het wordt beter. We houden van je en we zien je en you got this. Heb jij nou nog goede ideeën voor nieuwe verhalen waar we mee aan de slag moeten? Drop het dan in de comments. Ja, en wil je geen video van ons missen? Druk dan even op de abonneerknop en op het belletje. Tot de volgende. Doei doei!